dagteksten van zaterdag 20 augustus 2022. Hosea 14, vers 6. God zegt: Ik zal zijn als de dauw voor Israël. Hij zal bloeien als een lelie. God zegt: Ik zal zijn als de dauw voor Israël. Hij zal bloeien als een lelie. Hosea 14, vers 6. Het leerwoord is gehaald uit Johannes 15, vers 5. Ik ben de wijnstok, gij zijt de ranken. Wie in mij blijft, gelijk ik in hem, die draagt veel vrucht. Want zonder mij kunt gij niets doen. Ik ben de wijnstok, gij zijt de ranken. Wie in mij blijft, gelijk ik in hem, die draagt veel vrucht. Want zonder mij kunt gij niets doen. Johannes 15, vers 5. Eer aan de Vader, eer aan de Zoon, eer aan de Heilige Geest, de drie in één. Zo begroeten wij u vanmorgen, o Heer, deze zaterdagmorgen, waar u ons gewekt heeft, waar wij terug kunnen kijken op een vruchtbare week. Wat ook op ons pad gekomen is, u was daar. Uw hand heeft ons geleid. En u heeft ons inderdaad, Vader, heil verkondigd. U laat ons bloeien. Zonder u zijn we niks. En daar willen we u voor danken als wij u deze dag geven. U die onze wijnstok zijn. Vader, mogen wij ranken zijn die bloeien en groeien. Omdat wij in u blijven. U bent in ons, o Heer. Helpt u ons vrucht te dragen. We kunnen niet zonder u. En dat moeten we beseffen. Alles wat we doen, alles wat we denken, moet komen van u, o Vader. Moeten wij verwachten van u. En moeten wij u vragen. Als wij zo voor uw troon van genade komen. Met onze geliefden. Met de jarigen. Met de zieken, de bedroefden. De hulpelozen. Degenen die vol stress zitten. Gespannen om de synode die maandag begint. Vader, ik schenk ze aan u. Voor rust, voor liefde, voor geborgenheid. Dank u, Heer, dat wij zo bij u mogen komen in de overtuiging dat wij alles en iedereen bij u kunnen leggen. Want bij u zijn we geborgen. In u vinden we vrede, vinden we rust. Wilt gij ons leiden dit weekend? En elke activiteit die in uw naam zal geschieden, leggen wij voor u neer. Want wij weten dat gij zegen schenkt op alles wat in uw naam geschiet. Alles wat geschiet, zodat uw naam groot gemaakt kan worden, o Heer. Kunnen wij vandaag, morgen en de week die voor ons ligt, het volste vertrouwen hebben dat niets gebeurt zonder u. Want wij zijn zonder u niets, maar met u zijn we meer dan overwinnaars, omdat wij die kracht, die liefde en die vrede van u krijgen. O Heilige Drie-eenheid. Amen, ja, amen. Thank you.